Goes to be. En weer. Luister, gaat hij stoer doen tegen mij? Of hoe zit het, man? Ik zou wel vandaag nog naar McDonald's geweest, hè. We gaan met 2 euro spelen. Wallah, heb je 2 euro. Wallah, ik ga gewoon camera doen. Wallah, doe. Je laat hier eens. Wallah, Marokkaantje niet wet leeuw, ja. Ja, luister, ga daar met Russia maffia. Wat doe je? Ik doe niks, ik ben maar aan het doen zijn, ja, of niet, manneke? Of niet? Heb ik gelijk of niet? Wallah, ik heb zin in zo'n lekkere joint. Hier is de Kevin. Want ik moet daar eigenlijk van werken. Je doe. Ik doe. Nee, ik doe eerst. Doe. Nee, dat helpt niet. Ja, nee, wel. hoor, dat helpt niet, hoor, dat helpt Je niet. wist het. Hoor, ik moet dat harder doen. Oh ja, manneke, wat schiet. Kijk, ja. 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 Je doet knokken. Doe. Ah, poetje mek. Ah. Doe. Mag ik eens kijken? Niet graag. Kan stoppen? Nee, wat stoppen? We gaan spelen. Doe. Ja, Ola. Nee, Ola, ik heb dat niet gezien, terug opnieuw. Ola, ja. Ja. Ik ben een manneke, wat? Wallah, ik ben een man. Mag eens kijken, laat me zien. Wee, yo, ja. Doe. Wallah, nee, ik ga doen, doe. Nee, kijk. Wat een dikke duim. Wat heb je geraakt? Ja. Dat telt niet door de man, wat telt niet door dat? Wat telt niet door dat? Dat telt niet door dat? Wallah, opnieuw. Oftewel staan wij, oftewel stoppen wij. Stoppen wij. Ja, oké, doe het weer. Nee, doe maar. Nee, Ola. Doe. Kom nog dichter. Ah! Oei. Ja. Ja. Van een honger. Ja. Raaksperverleerd zoeken. Go to be.